natte enkels door wateroverlast en extreme hitte in de zomer. We voelen allemaal ons klimaat veranderen. De HVA werkt aan een klimaatbestendige stad met de blauw-groene daken van Resilio. Binnen het project is meer dan 10.000 vierkante meter slim blauw-groene daken aangelegd. Maar wat maakt het nou een blauw-groen dak? Nou, blauw staat voor water. En die daken die dragen bij aan klimaatadaptatie door water op te slaan, aan koeling van de stad door de natuur op het dak en aan meer biodiversiteit, ook dankzij die planten. Daar heb je het groene aspect van de daken. En dat is voor de leefbaarheid in de stad heel belangrijk. De daken zijn te vinden door de hele stad. Ook bovenop ons eigen Benno Premsela huis. De faculteit techniek onderzoekt de effecten van de blauw-groene daken. Zoals waterafvoer, luchtzuiverheid en verminderde hittestress. Enerzijds vangen ze regenwater op. Dus als het heel hard regent, kan je daarmee eigenlijk regenwater bufferen. Waardoor het niet op straat komt. Het andere voordeel is dat je ook, je hebt een groene vegetatielaag. Maar ook een waterlaag eronder. En daarmee kan je de woning potentieel zou je die af kunnen koelen. De faculteit Business en Economie draagt ook zijn steentje bij. De HVA heeft op meerdere punten onderzoek gedaan. Onderzoek naar bewonersparticipatie in de wijken waar die daken kwamen. We zien ook dat bewoners enthousiast worden van dit soort projecten. Dus ze vinden het interessant om mee te doen aan dit soort projecten. Maar er is meer. Onderzoek naar de governance van dit soort type daken. Hoe regel je dat nou? Onderzoek naar de business case van dit soort daken. Wat levert het nou op en wie heeft daar belang bij en baat bij? En tot slot ook onderzoek naar de effecten van dit soort daken. De HVA is dus erg belangrijk geweest voor de ontwikkeling van de blauw-groene daken. En dat zal ook zo blijven. Studenten van de HVA kunnen daar een belangrijke rol in spelen. Door onderzoek te doen, door nieuwe dingen te bedenken en deze op te schalen, zodat iedereen ervan profiteert.